Voor de 38e keer trok op zaterdag 9 februari de carnavalsoptocht door de straten van het Ulehad, zoals Adenburg tot dinsdag heette. Met meer dan 1000 deelnemers en een hoop publiek gaat de optocht van start. Als ik zie, Milos! Hey, Milos is begeleid van niet op de kleren spuiten. Niet op de kleren spuiten, kijk erin. Rust en vermaak. Zie je hem? Met een majorette pelotonnetje erbij. En dan zie je iemand, de man met de lange grijze haren. Dirigent Elwin Zwembergen. Is er al van de dirigent in de kijk. Prachtig. Ze zijn bijna compleet. Niet. Er zitten misschien een paar die in standaard nog meedoen, maar ze zijn bijna compleet. Compleet. De wagen van Preston is met de raad van... De jury let op het totale plaatje, de kleding, de stemming rond de wagen en op de afwerking, versiering en verlichting van de wagen. Komt hier dan de wagen van Preston is met de raad van 11. En natuurlijk ook Nachtvorst Ulle. Ja. En de president die wordt gesloten. Wat dan nog? Sigrid. En natuurlijk de hele jeugdraad. Met hun begeleidsters, Mieke en Marina. Sigrid. En natuurlijk de hele jeugdraad. Met hun begeleidsters, Mieke en Marina. En chauffeur Tol. De chauffeur van de pressewagen is Mark Verkoek. Kremlin. 50 tenten bruin. Een heks van Wicked. De nullenheks is er ook bij. Kremlin. Nummer 50 tenten bruin. En natuurlijk ook alle medewerkers die hiervoor hebben gezorgd. Met name ook alle vrijwilligers, verkeersregelaars, brandweer, zoals ook de politie. En natuurlijk onze gemeente Sluis die onze verhouding heeft versterkt. Ik dank daarvoor alles in de salon. Dat zoiets kan in het dorpje de houden. En dan denk je zelfs dat het zo is. Ja, dat is gewoon zo. De bezige wijntje en de Pamesi. Onszelf. De 420 Ferry. Hier in het dan. Onze wijntje. En dat drinken in het wijntje van het bos. En dat zullen we zien. Dat is het oude doelings. Die zullen we nog duidelijk van hier aan doen. De 12 van hier komen ze af. De Gertessie Tunnels. De Alexander. Met Maxima. Onze watergraaf en Teuren. In het krummelwater aan het gehoord om te eten. Ze zijn nu helemaal verdald, maar wel had om mee te doen. De Vloemering uit Halsweers. De Schandendelers. Zijn weer al van de 20 of 30 jaar hier aanwezig. Ook Nederland vandaan dat er hier komen ze echt met de portietuipen. Willem-Alexander met Maxima. Onze nieuwe koning en koningin. Geweldig dat ze vanmiddag hier ook al eens in de nul had. Bekijk het maar. Lurt ook mee. Bekijk het maar. Hoe roept je? Boer zoekt vrouw. Volgens mij komt hier langs. Boer zoekt vrouw. Boer zoekt vrouw? Ja. En dan roepen er ook nog een stelletje visluchtnemen brassies. Oh, stop. Hier is de molenpolitie. De puntenvangers, met wij broeden nog op een idee. De puntenvangers.
Wij broeden nog op een idee. Hoe zoekt vrouw nummer 16 hier aan voorbij trekken dan voor 15? De puttengangers, met wij broeden nog op een idee. De puttengangers, wij broeden nog op een idee. Hoe zoekt vrouw nummer 16 hier aan voorbij trekken dan voor 15? Dus bekijk het maar. En zo gaan we in van de optocht. Hier is hun motto. Met z'n vijven zijn ze nummer 20. Wat is er nou op te vreten? De marsmannetjes. En natuurlijk, de optocht van de Hansoni doorgaan. Onze vrienden de golfballen. Lutte boven alles. De Jeroen en het vanmiddag ook mag die maar meer in de golfballen. Hoofdplaats, nou Lutte boven alles. Burgemeester, gezagde burgemeester, 1000 poot. 1000 poot is de ijs, dus wel op ijs. Nummer 22 komt hier Swantike. Swantike. Freelance Disco. Dit is een Swantike. Swantike. Die Swantike. Ah, prachtig hè. Creatie, kijk, ik zal nog een showje geven. Swantike. Met een Freelance Disco. Fatty natuurlijk. Ja, ze hebben zakjes mee. De 8 tintenrace zijn alle door de honderd van de race, door tondes. Moestieke gevlucht. Ik zie dat mensen met de rollator komen, met de tas. Hebben ze, zo is het niet meer. Volgens mij zijn enkele mensen uit Moestieke gevlucht. Ik zie dat mensen met de rollator komen, met de tas. Hebben ze, zo is het niet meer naar hun zin hebben in Moestieke. Is de verpleging niet. De spatterlappen met de spatterlappen blijven in de race. En ze blijven ook in de race zoals u ziet. En ik weet niet of u die man kent in die auto. Die lijkt verdomd veel op Bob. Of tenminste weet ik niet.
Zullen ze geen pauze meer hebben en jullie allemaal naar binnen drukken om een lekker fris iets biertje. Maar ook natuurlijk hebben we glühwein met amaretto bij Carla en Mieli, bij Nelly. En ook chocolademannen, heerlijk, heerlijk. Net om de hoek hier bij op, richting de Kaipoort, staan ze met een kraampje. Wij vieren feest. En de Polonaise Hollandaise, jongens! De achterleuzen en de Polonaise, kijk eens aan, wat een bondgeheel! Geweldig mooi! Vanaf boven is het heel mooi, wil ik zeggen, en ik denk van beneden ook. En dan komt nog maar de lagen erachteraan, daar zitten er ook al een heleboel op. Allemaal titelbeertjes. Lekker schudden met de billen, daarna zak je door je knieën, je gaat langzaam naar beneden.
Van de mannen. Wat hier dan nu van mij trekt. Met de jeugd. En die heeft de toekomst. Maar ook natuurlijk zitten de ervaringen bij. De teniers zitten erbij. Santa Cruz Lions. En volgend jaar, 2014, vindt de Super Bowl vindt de Santa Cruz plaats. Het stadion wordt groot. Grote massa. Die komen zo even bij Santa Cruz Giants.
De sloopers en dan de pieperbusje daarvoor. Hele pieps hebben we weer gehad. En hier als laatste, natuurlijk, prachtig hoog nog weer. Monsieur Cannibal. En dat is natuurlijk
wrong road. Listen to a different drum. Can't you see what's going on deep inside? Always searching for listen to a different drum. Can't you see what's going on deep inside our heart? Always searching for the meaning, living like it's far away. People run out of sense. Politie, bedankt. Allemaal, alle vrijwilligers, bedankt. Het was hier een luide optocht en ze komen straks weer terug op de kaai van de opwinning van de optocht. Maar we hebben hier een geweldige 38e optocht van de Tullenhand zien voorbij trekken. En u kunt nu nog genieten op de kaai van de KPA die nu voorbij trekt met Monsieur Cannibal. En er is niks in.